Arjen Gerritsen, met bijkomend besluit van 25 augustus 2022 in het ingang van 27 september 2022 opnieuw benoemd tot burgemeester van Almelo. En door na mij te bevestigen met de woorden zo waarlijk helpen mij God dan mag en met opheffen van de rechterhand, leg je ten overstaan van mij ter voldoening aan het bepaalde in artikel 65 van de gemeentewet de volgende eed af. Die luidt als volgt. Ik zweer dat ik om tot burgemeester benoemd te worden, rechtstreeks nog middelijk, onder welke naam of welk voorwensel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik om iets in het ambt te doen of te laten, rechtstreeks nog middelijk, enige geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. En ik zweer dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als burgemeester naar eer en geweten zal vervullen. Arjen Gerritsen, wat is er op je antwoord? Zo waarlijk helpen mij God allemaal. Daarmee, Arjen, ben je opnieuw beëdigd als burgemeester. Ik wil jou, en natuurlijk ook Kobi, van harte feliciteren, maar ook u als gemeenteraad en de inwoners van Almelo met uw herbenoemde burgemeester. Fijn om hier aanwezig te zijn en mag ik als eerste jou dan de hand drukken en een bos bloemen geven die mij als het goed ziet. U mag niet gaan zitten, dames en heren, hoor. Meneer de burgemeester, dames en heren, toen het koninklijk besluit van de herbenoeming van burgemeester Gerritsen afkwam, duurde het welgeteld 3 minuten voordat hij in mijn kamer stond om het besluit met tape om mijn kamerdeur te plakken, zodat ik er elke dag aan herinnerd zou worden dat dit moment toch echt onontkoombaar zou In reactie op de woorden die door de wethouder Maathuis namens de wethouders en de secretaris zijn gesproken, heel veel dank daarvoor. Wij hebben inderdaad een heel ontspannen manier van samenwerken in ons college. Waarin er heel veel gelachen wordt. Op de meeste dagen wordt er zelfs meer gelachen dan gesproken, lijkt het wel eens. Dat zegt ook iets over hoe je op elkaar ingespeeld bent. Hoe je open staat voor wat sterk is in elkaar. Maar ook hoe je een sfeer creëert waarin je wat minder sterk is, in elkaar kunt aanspreken en kunt verbeteren met elkaar. En in dit gezelschap, maar ook in de vorige gezelschappen die ik als burgemeester mocht voorzitten en een aantal van de leden van die gezelschappen zijn aanwezig. Want ik zie Irene op de tribune zitten en Alex Lange is aan die andere kant, thans in een andere hoedanigheid, heb ik met heel veel plezier in die colleges gewerkt. En die cultuur, die sfeer, die heeft kracht van werken gegeven, dat deed het toen. En dat doet het nog steeds.